Ja, knooppunt Venray vormt samen met de knooppunten Baarlo en Venlo 3 gezondheidscentra waar specialisten hun krachten bundelen om patiënten en cliënten optimaal te kunnen helpen. En namens knooppunt Venray zit hier Richard Vaassen. Welkom Richard. Dank u wel. Ja, knooppunt Venray, ik moet eerlijk zeggen, toen ik de naam las, dacht ik in eerste instantie heeft het iets met fietsen te maken. Maar dit is een ander knooppunt verhaal, toch? Ja, het is een ander verhaal. Ja, knooppunt dekt eigenlijk de dubbele lading. Knooppunt is daar alles waar bij elkaar komt. In ons vakgebied is dat waar heel veel disciplines bij elkaar gaat komen. Maar ook in de medische wereld, als je last hebt van je spier en je hebt dus pijn aan je spier. Ja, dan zeg je al, ik heb een knoop in mijn spier, ik heb een pijnpunt in mijn spier. En zo hebben we dat bedacht. Precies. En wie zijn de initiatiefnemers van Knooppunt? In 1997 zijn Jan Verbiezen en Joost Nabbe gestart in Duitsland met een praktijk. 2 collega's van mij vanuit het management zijn gestart in Duitsland. In 2003 langzaam naar Nederland teruggekomen. De praktijk in Duitsland bestaat nog steeds. We zijn in Baarlo Is die ook aangesloten bij deze knooppunt? Want die zie ik hier nou niet staan. Nee, dat is een ander ding. In 2003 naar Baarlo gekomen, in 2011 eigenlijk een hele praktijk in Baarlo vergroot op dit moment. En toen hebben we eigenlijk de stap gemaakt in 2013 om naar Venray te gaan. We hadden heel veel mensen in de regio Venray bij ons in de praktijk. Dat heeft waarschijnlijk een beetje te maken dat wij buiten onze reguliere zorg van fysiotherapie en manuele therapie dat wij aanbieden, dat wij andere expertises hadden die andere praktijken wat minder hadden. Dus we zagen eigenlijk heel veel mensen uit deze regio bij ons komen. Ja. Want je zei net Venray, maar volgens mij bedoelde je Venlo. Nee, Venray en Venlo ook. Dat klopt ook, want daarna zijn we ook nog naar Venlo gegaan. Aha. Maar heel veel mensen dus uit Venray, uit deze regio, die bij ons kwamen. En toen hebben we ook gezegd van, ja, God, als de mensen naar ons komt, kunnen wij ook naar de mensen toe komen. We hebben gezocht en een prachtig pand aan de Langstraat gevonden, waar we met heel veel tevredenheid eigenlijk op dit moment... Want sinds wanneer zitten jullie daar? We zitten sinds 2013. Sinds 2013, ja. Dat is eigenlijk al toch een hele tijd. Ja. Je zei ook, jullie hebben specialisten in huis die hun krachten bundelen. Hoe ziet dat er in de praktijk dan uit? Hoe bundelen jullie die krachten? Ja, dat is mooi gevraagd. We hebben, als je kijkt naar ons team waaruit het bestaat eigenlijk hoofdzakelijk uit fysiotherapeuten. En we hebben ons allemaal gespecialiseerd. Dat is ook wel, denk ik, waar we naar uit streven, dat iedereen binnen ons team zijn eigen expertise mag opbouwen. En dus de een is manueel therapeut, de andere collega is lymfetherapeut of oncologisch therapeut. Dus dat hebben we eigenlijk gestimuleerd binnen ons team. Maar we merken ook wel dat wil je een patiënt begeleiden en die bij ons centraal staat, dan zien we vaak van je moet meer kunnen aanbieden. En buiten af en toe houdt het wel eens op met je behandelingen, zou je graag meer expertise willen hebben. Nou, die zoek je dan samen in de samenwerking. En op dat moment zoeken wij instanties die bij ons passen. En dat zijn bijvoorbeeld een osteopaat of een logopedist of een ergotherapeut, een haptonoom. En zo wordt het team groter. Dus jullie zorgen ervoor dat de cliënt, dat wat hij ook nodig heeft, jullie ontzorgen als het ware. En jullie zorgen dat ze de juiste zorg krijgen. Want welke specialismen hebben jullie allemaal zelf in huis? Buiten gewoon de fysiotherapie hebben wij ook de osteopaten in huis, ergotherapeuten, logopedisten, een haptonoom, een psycholoog hebben in dienst. Dus, en dat werkt fantastisch. Dus dat is een heel breed scala is dat? Ja, het is een heel breed scala. Je merkt ook aan de patiënt dat hij dat heel erg kan waarderen. Je ziet het ook bijvoorbeeld met een podoloog. Ik heb er vandaag ook nog mee samengewerkt. Ja, een podoloog, mag je mij even helpen? Podoloog is voor iemand voor de voeten. Oh, podoloog. En je moet je voorstellen dat je bijvoorbeeld met shockwave, wat een vorm is die wij toepassen, bijvoorbeeld mensen met hielpijn. Ja. Nou, die behandel je dan en dan wil je eigenlijk samen kijken van waar ontstaat die hielpijn. Heeft dat te maken bijvoorbeeld met een ingezakte voetboog of heeft dat dan met een andere oorzaak? Nou, je roept de podoloog erbij, die komt erbij kijken. Samen doe je dat met z'n 3 of met z'n 4, dat ligt eraan. Ja, dat is fantastisch. De patiënt voelt zich enorm gewaardeerd en dat is alleen maar een sterk punt, denk ik. Ja, want als je kijkt naar jullie visie met betrekking tot gezondheid, is het dan vooral mensen de klachten verhelpen of is het ook een stukje
preventieve aanpak of juist beide? Nou, zeker ook preventief. Ja, we willen eigenlijk, en dat is eigenlijk een beetje onze visie, onze missie, toonaangevend zijn binnen deze regio. Vandaar ook dat wij in Baarlo, we zitten in Venray en in Venlo, we willen toonaangevend zijn, maar ook innovatief zijn in deze hele regio. Ja, want er zitten nogal wat fysiotherapiepraktijken hier in de buurt, toch? Ja, maar hoe onderscheiden jullie dan vooral? Ik denk dat wij een stukje ten aanzien van kwaliteit denk ik erg hoog zitten. We zijn zeer innovatief. Continu lopen wij denk ik vooruit om te kijken hoe we de patiënt nog beter kunnen begeleiden, kunnen behandelen. Een van de nieuwe dingen die we nu doen is EPTE. Dat is een nieuwe vorm waarbij we onder echogeleiding, wat we eigenlijk een jaar of 10 inmiddels al doen. Dus het maken van echo's onder echogeleiding, een naald in een pees brengen. En op die naald komt een stroom te staan waarbij je een chemische reactie in de pees gaat krijgen. En zo steeds gerichter, steeds dieper kunt gaan behandelen. En dat is echt fantastisch. Ja. En hoe weet ik eigenlijk, stel ik heb een keer klachten en ik kom bij jullie, maar hoe weet ik nou dat jullie zo goed zijn? Is er een soort van klassificatiesysteem of certificering waardoor ik weet, hey, hier ben ik op het juiste adres? Ja, wij zijn eigenlijk in deze hele regio de enige pluspraktijk, noemen ze dat. Het is een beetje vergelijkbaar met als je een sterrestaurant bent, je krijgt een ster. Wij zijn van alle praktijken in heel Nederland zijn er ongeveer een kleine 5% van heel Nederland is een pluspraktijk. Dus een hele kleine select gezelschap. Dus jullie zijn de Michelinster onder de fysio. Ja. Aha. Ja. Maar waar zit hem die ster in dan? In kwaliteit, je wordt beoordeeld op kwaliteit, je wordt beoordeeld op visie, hoe zie je de toekomst, hoe anticipeer je op je toekomst. Het is meer als alleen het behandelen, het is een totaalpakket. En wat moet je doen om die ster te blijven behouden? Hard werken. Ja. En kun je ook nog 2 sterren verdienen? Nou, daar zal binnen die pluspraktijk dadelijk wel weer een ontwikkeling gaan komen. Maar ik denk op dit moment dat wij voorop lopen en daar zijn we erg trots op. Laatste vraag. Er zijn nu 3 knooppunten, Baarlo, Venlo, Venray. Wordt dat knooppuntennetwerk wellicht nog verder uitgebreid in de toekomst? Misschien. We zijn nu naar Venlo begonnen. Ik denk dat het belangrijk is dat we eerst kwaliteit bewaken. Dat is naar de patiënt toe kwaliteit bewaken. Dat is voor onze werknemers is het kwaliteit bewaken. Ik denk dat we eerst maar eens van dat punt uit moeten gaan. Eerst sterk opbouwen en daarna zien wij gewoon rustig verder. Wij zullen jullie volgen. Dankjewel. Super, dankjewel. Merci.